kan me niet herinneren dat Van Vleuten in de Bulls Hills Classic een keer met jou, Marianne, vocht. Terwijl jij met een gebroken sleutelbeen zelfs nog finishte. Ja, wij waren samen vooruit in de finale van die wedstrijd. En nou ja, zij pakte de overwinning. Ik mocht mee op het podium. En na de wedstrijd bleek dat inderdaad mijn sleutelbeen was gebroken. Ik was gevallen in de afdaling van de Vromberg eerder die wedstrijd. Dat kan allemaal. Nou, dat deed wel pijn, maar dat kon allemaal. En we zien hier dat Annemiek wordt teruggepakt en dat Elisa Longo Borghini meteen doortrekt. Guarnier erachteraan, Brandt gaat ook mee. Zeer oplettend. Amy Pieters doet het ook heel erg goed en sluit daarbij aan. Maar nog steeds Lisa Brennauer die volgt. En dat zal toch de bedoeling zijn om haar echt pijn te doen. Maar het is mooi om te zien dat er strijd wordt geleverd. Dat er wordt geprobeerd om weg te komen. Elisa Longo Borghini trekt hier echt de hele groep ook weer uit elkaar. Ja, het peloton uitgedund nu tot mannetje of 20. Jolien Doren nu dus ook echt in de problemen. Logisch, mag ze. Het is niet haar terrein. Ze zal proberen zo lang mogelijk door te gaan. Daar gaat nog een keer een aanval. Nog een keer doortrekken. Longo Borghini, Guarnier, Brandt. En dan zien we hier dan een gaatje. Waar is Brennauer? Brandt Ja, op het tandvlees. Op het tandvlees, moet even maar passen, hoor. ze gaat mee. Ze gaat mee. En deze drie rensters zijn toch van de topploegen. En als zij samen zullen werken, ja, dan wordt het heel lastig voor Brennauer om weer terug te keren. Want daarachter zit Talita de Jong en die zal geen meter werk voor Brennauer opknappen, weten dat Brandt mee van voren zit nu. Dit is een interessante aanval op de leidende positie van Brennauer. Ja, dit zijn drie hele sterke ploegen vertegenwoordigd met drie hele sterke rensters. Dus ja, dit is een hele interessante ontwikkeling voor de koers. Brandt, zoals gezegd, de nummer 2 van het klassement op 8 seconden. En het doet pijn. Als Elisa Longo Borghini doortrekt, dan kun je er maar beter bij zijn en zorgen dat je je karretje aanhaakt. Maar het zal inderdaad niet gemakkelijk zijn. Longo Borghini staat op 42 seconden. Trixie Worrak die nu door moet trekken, de 33-jarige senioren. Terwijl zij het moeilijk heeft. Logisch heeft ze het moeilijk. Jolien Doren. En kijk, Lucinda Brandt voelt nu ook dat dit wel eens een hele beslissende slag zou kunnen zijn. Met deze twee dames mee, met Guarnier en met Longo Borghini. Brandt in een zeteltje, maar dan moet ze ervoor knokken. Nog 30 kilometer en dat kan ze. We weten dat ze kan knokken. Ja, dit is toch wel heel vroeg nog in de finale eigenlijk dat de beste rensters zich al van voren laten zien. En dat is mooi. En ik verwacht ook dat deze drie zullen samenwerken. Ze zijn er allemaal bij gebaat om de koers hard te maken en te proberen hier Velocio SRAM niet meer terug te laten keren. Peloton dus, rechts in beeld, aangevoerd door Worrak. Waarbij Van Dijk in de buurt bij Brennauer zit. En hier de tweevoudige etappewinnares Jolien Doren zal blij zijn als ze helemaal boven is. Hier dus. Dat loopt nog altijd een klein stukje nog licht omhoog. Als je bovenaan deze beklimming van de Geulemerberg bent. Dan gaan we linksaf in Bergen ter Blijt. Op het omloopparcours. 9 seconden het verschil tussen het eerste pelotonnetje. Met dus de leider en het groepje met Lucinda Brandt. Interessant deze ontwikkeling. Maar nog 2 keer de Kouberg. Ja, en nou, als ik naar de getallen kijk, er zitten er 3 weg. Maar er zitten er ook nog 3 rensters van de ploeg van de leidster. Dus het is 3 tegen 3. Kijk, Amelie Lusik die gaat er nog eens een stok aan geven. En dan is het alle hens aan dek, diep in de beugel. Trixie Worrak erachter. Brennauer in 3e positie. Brandt nu dus met die 9 seconden. Is dat straks aan het einde voldoende voor de eindzege. Dan hebben we niet eens nog gehad over de bonificatiesecondes die we gaan pakken hier aan de streep met 10, 6 en 4. Voor de eerste 3 dames. En Amelius, ik weet, dit moeten we niet hebben. Dus wordt er gereden. Brennauer ook. Het is nog wel binnen de perken 9 seconden. Van Worrak, even overeind. Ja, ze heeft al een jasje uitgedaan. En toch lijken de secondes toe te nemen. Het gaat nu naar 10 seconden. En dit zijn 3 rensters die je geen ruimte wil geven. Het punt is ook wel een beetje dat Boels Dolmans al zo ontzettend hard gesleurd heeft. En de ploeg al redelijk op kop gezet heeft. En daarmee loop je ook het risico dat je ze een beetje kapot rijdt. En als er dan weer een nieuwe aanval komt,
kan je dan nog aanspraak maken op die dames. Dat zeker, maar ze hebben nu een goede situatie met Megan Guarnier voorop. Al komt het peloton nu toch wel echt dichtbij in deze bocht. Het is de vraag of dat ze de leiding kunnen behouden met z'n drieën. Ja. Lucinda Brandt is een van de beste bochtenrijders van het peloton. Is technisch heel goed. Dus zij pakt hier ook nog weer een paar meter. Maar ze moeten het natuurlijk met z'n drieën doen. Longo Borghini dus, de aanstekster van dit alles. Met Brandt, met Guarnier en op 50 meter het peloton. Te gevaarlijk om te laten lopen. Demi de Jong, daar rechts beeld. Die aan de achterkant van het pelotonnetje nog zit. Met bijna moeite aanpikken. En daar zijn de 3 leidsters daarvoor. Ja, Demi de Jong probeert de oversteek te maken. En hier gaat Alena Amialiusik gaat er toch af. Dus nu zijn er nog maar 2 van Velocio Schram. En zal Worrack heel veel werk moeten gaan verzetten voor haar kopvrouw. Ook Annemiek van Vleuten lijkt het nu toch moeilijk te hebben. Wat natuurlijk volkomen logisch is. Met hier Susanna Zorzi. De Italiaanse die het ook zwaar begint te krijgen. En de rol moet lossen van het pelotonnetje. 27 kilometer nog. De 3 leidsters met een serieuze aanval op het klassement van Brennauer. Maar zij weet dat ze nog altijd in het vizier zijn. Maar je ziet hier hoe het grote groepje met favorieten uit elkaar spat. Naar die een en de andere krachtsinspanning. En hey, kijk eens hier. Ook Demi de Jong. De Jong heeft het gewoon moeilijk. En Tatjana Gudesso moeten hier af. Laten we even luisteren naar Maurice Jesse. Want het peloton verbrokkelt dus onder andere met de tweevoudige etappe-winnares Jolien D'Hoore. Maurice? Ja, en die zit er een meter of 300, 400 achter dat peloton. En ze is terechtgekomen in een groepje van 6 mensen. Maar de hulp die ze heeft, die is niet goed genoeg meer. Jullie te horen, het zal kilometers lang hier het kopwerken doen in dit groepje. Maar het lukt maar niet om erbij te komen. En dan nog het feit dat ze eigenlijk hulp heeft van 2 ploeggenoten van Danielle King en Emilia Falit. Dus het eigenlijk toch te lukken om er terug te brengen. Maar helaas, de krachten vloeien bij de rensters van Wiggle Honda weg. Dankjewel Maurice. En we zien een kop van de wedstrijd dat er weer een hergroepering plaats heeft gevonden. Met andere woorden, we hebben een nieuwe kopgroep met grote favorieten. En dat is interessant. Het groepje met Brandt is dus bijgehaald. Ja, nu gaat Claudia Lichtenberg van de Nederlandse equipe Liv Plantour ten aanval. En ja, nu kijken de grote ploegen die voor het klassement strijden naar elkaar. Lichtenberg staat op 1.30, is dan voor het klassement nog niet zo direct zo gevaarlijk. En dan wordt er inderdaad veel naar elkaar gekeken. Wie knapt het op? Worrack draait zich om en ziet daar Guarnier zitten. Die kijkt en, wat moet je? Voorlopig even niet. Lijkt even nee te schudden ook, Worrack. En Brennauer gelooft het voorlopig ook wel even. Lichtenberg is dan met die 1.30 voorlopig wel een dame die ze willen laten gaan. Er wordt vooral naar elkaar gekeken tussen die toppers. Ja, dit is een situatie die interessant is. Met nog 26 kilometer te gaan is het natuurlijk al finale, maar ook nog best een eind te gaan. En hier zien we Roxane Kneteman die gaat proberen de aansluiting te maken. Maar de rest van de kopgroep laat haar niet begaan en gaan mee in de achtervolging op Claudia Lichtenberg. Ja, nu even tactisch inzicht. Er zijn geen oortjes, dus er is geen ploegleider die kan zeggen laat Lichtenberg maar lopen, want ze staat op 1.30. Is dit iets dat je in je hoofd geprent hebt in de ochtend voor de etappe? Deze dame wel, die dame niet? Claudia is wel een renster waarvan veel rensters ook weten dat ze sterk is. Ze zullen even kijken naar het klassement. Maar de 1.30, ja, dat weten wij nu, maar dat wordt toch in deze achtervolgende groep zal dat toch nog niet bij iedereen door zijn gedrongen. Ja, dus zullen ze haar niet al te ver laten rijden. We zagen Longo Borghini op kop van die groep. Overgenomen nu door Talita de Jong. Borghini daarachter dus. Dan Guarnier, dan Worrack. Dan Brandt, dan Van Dijk. En dan Brennauer, Amy Pieters. Dan hebben we alle toppers rond de top van het klassement gehad. 25 kilometer nog. Klein gaatje, maar moeilijk hier. Op dit parcours is het toch wel duidelijk dat de beste rensters van voren zitten. En nou ja, zo diep in de finale zie je ook de grote namen die je verwacht hier de koers maken. Al zag ik net ook wel dat in de achtergrond er nog een groepje strijdt om terug te komen. En wie weet, mocht de achtervolging niet echt op gang komen, kan dat ook nog aansluiten. Maar Claudia Lichtenberg, een hele sterke renster van de
een Duitse renster van de Nederlandse equipe. Die zal zeker haar voorsprong willen behouden met nog een kleine 25 kilometer te gaan. En zij kan dit op dit terrein, kan zij zeker alleen het verschil maken en ook behouden. Al willen er hier nu toch met een combine van een aantal Italiaanse rensters, Marta Bastianelli en Elisa Longo Borghini, die nu toch naar voren gaan om te proberen deze Claudia terug te brengen. Ze heeft een klein gaatje. Lichtenberg. En hier wordt ook wel naar gekeken. Bastianelli, ongetwijfeld in conclave nu met Longo Borghini. Nee, te weer dan. Bastianelli in 2007 in Salzburg de wereldkampioene. Ja, Stuttgart meen ik, sorry. Ik was er zelf bij en ik werd tweede. Ik zal niet vragen hoe vaak je tweede werd bij een wereldkampioenschap, hè? Dit was de eerste. We gaan het er niet over hebben, want daarvoor is jouw erelijst veel te groot. 12 seconden het verschil voor Lichtenberg. 24 kilometer nog te rijden. Ze zit wel in een rol, mocht je weten waar het klassement om draait, om hier weg te komen. Maar en zeker als die klassementsdames echt naar elkaar zitten kijken. En dat gebeurt nog altijd. Hier wordt er wel gereden, maar niet meer vol. Zie Worrak, eens even kijken naar Brandt. Het zijn ook de nodige inspanningen die deze groep al heeft moeten verrichten. Straks met die aansluiting op de Kouberg en even later met die nieuwe aanval van Longo Borghini op de Geulemerberg. Het gaat stilaan pijn doen. Het verschil loopt ook wel iets op. Maar ik verwacht dat hier toch in de achtervolging nog wel iets gaat gebeuren. We krijgen natuurlijk nog een aantal beklimmingen waar zomaar weer secondes, een tientallen secondes ook goed kunnen gemaakt worden. Brennauer ziet er nog niet al te gek uit. Ze ziet er fris uit zelfs. Zeker, en ze is gefocust en ze weet ook hoe ze dit moet aanpakken en wanneer ze haar energie moet sparen en wanneer ze het moet inzetten. Even luisteren naar Maurice Jesse in de koers. Het groepje van Demi de Jong is aan het terugkomen en gaat zo meteen aansluiten bij het peloton. En dat komt natuurlijk ook omdat de Belgische renners die erin zaten, Susanna Sorsi en Jessie Daams, goed samengewerkt hebben met Demi de Jong. Volgens mij sluiten ze nu op dit moment aan bij dat pelotonnetje. Ja, dat zien we hier mooi in beeld. Dankjewel Maurice. Heeft enerzijds te maken met die samenwerking. Anderzijds ook natuurlijk met het feit dat daarnaar gekeken wordt. En Van Vleuten die sluit aan en die gaat er meteen erop en erover. En die zal in de achtervolging gaan op Claudia Lichtenberg. Longo Borghini die dan weer erachteraan rijdt. Dat is ook wel typisch, mag ik zeggen met respect van vrouwenwielrennen. Er wordt voortdurend gekoerst. Niet even wachten, maar meteen aansluiten erop en erover en weer ervoor gaan rijden. Ja, en dit zijn nu rensters die eigenlijk voor het klassement misschien minder van belang zijn. Maar wel nog gewoon voor de etappe-overwinning willen rijden. Dus we hebben een koers in een koers. Ja. Maar voor Brennauer, die zal het zeker in de gaten houden. Wetende dat Van Dijk en Brandt hier in deze groep zitten. Er wordt echt naar elkaar gekeken. Wat doen we? Zie je daar Guarnier eens rondkijken. Wie hebben we nog mee? Hoe fris zit iedereen eruit? Is het een pokerface of niet? Voor Brennauer is dit een gunstige situatie. Even kunnen herstellen op naar de volgende beklimming. Dus zij zal deze situatie met Lichtenberg vooruit op 1,5 minuut in het klassement prima vinden. En hier gaat Jessie Daams nogmaals in de tegenaanval. Zij zat ook al de hele dag in de kopgroep. Maar vindt toch nog een tweede vaatje energie om nogmaals ten aanval te trekken. Ja, Daams staat helemaal ver weg in het klassement op ruim 2:30. Dus ook zij niet gevaarlijk voor Brennauer. Ja, en je ziet nu ook Velocio Schram die deze verschillen wil consolideren. En Trixie Worrak zet zich op kop van deze groep om tempo te houden, maar niet per se het gat te dichten. Want als de bonificatiesecondes die hier te halen zijn op de top van de Kouberg, 10, 6 en 4, als die weg zijn, is het alleen maar gunstig voor haar kopvrouw Lisa Brennauer. Dat is zeker waar. Twee dames dus vooruit. Deze Claudia Lichtenberg, Duitse van Liv Plantour. Ploeggenoten
dus. Onder andere van Chiara Steins. Jessie Daams daar dan vlak achter. En dit is de groep met de favorieten voor het eindklassement in ieder geval dan toch. Hier de dames 1 en 2. Lichtenberg en Daams. Lichtenberg heeft in haar carrière al veel mooie dingen laten zien. Heeft daar een flinke voorsprong op kunnen bouwen trouwens. Dat gaat heel goed. En dit jaar nog niet veel gewonnen. Dus het zou voor haar echt een enorme opsteker zijn. En ook voor haar ploeg Liv Plantour een grote en belangrijke overwinning in deze Ladies Tour. Dus ja, het is natuurlijk nog een tijdje. En deze solo zal zeker zeer doen. Want na deze week koersen in Nederland en dan nu in de Limburgse heuvels is dit geen eenvoudige taak. En Lichtenberg weet zich in de achtervolgende groep ook gedekt door Amy Pieters die daar namens haar ploeg ook zit. Om straks misschien in de finale nog wat te kunnen doen op de Kouberg. Maar ook om haar voorsprong te verdedigen. Bij het binnenrijden van Sibbe. Deze Claudia Lichtenberg nog 20 kilometer te rijden voor de 29-jarige Duitse. Nou, ze heeft een mooi tempo. En je ziet ook dat ze inderdaad die voorsprong consolideert. Jessie Daams heeft het moeilijk en kijkt om, maar blijft toch ook strijden om voor dat groepje uit te blijven en Claudia Lichtenberg binnenschot te krijgen. Ja, het peloton zit daar dan weer vlak achter. Het is wel hard werken. Hier het kopwerk van de dames van Wiggle Honda. Die zitten daar dan vlak achter. Die komen weer aansluiten met Jolien Doren. En ook Belgische Kaart Hannes sluit dan weer aan. Voormalig lid van de eerste kopgroep. De eerste serieuze kopgroep van vandaag. Dus die groep wordt weer groter. Heeft ook alles te maken met het feit dat het even stilvalt in de achtervolgende groep met favorieten waar naar elkaar wordt gekeken. Kan nog heel interessant worden. Kijk, Daams blijft dan nog wel in het zicht van die groep. Maar Lichtenberg, daar zit nog wel wat op. Ja, en wie doet hier het werk? Er lijkt nu geen ploeg te zijn die de verantwoordelijkheid wil nemen en het gat wil gaan dichten. Omdat de rensters die nu vooruit rijden toch niet zo gevaarlijk zijn voor het klassement. Mochten ze verder weg gaan lopen, dan op den duur natuurlijk wel. Maar met nog een kleine 20 kilometer te gaan lijken de klassementsrensters te berusten in deze situatie. En zich te gaan richten niet meer op de etappe-overwinning, maar voornamelijk op het klassement. En, een hele wedstrijd in een wedstrijd dus. Peloton zou op ruim 50 seconden zitten van de koploopster van Lichtenberg. Dat zou zomaar kunnen als we dit zo hier timen. En dan heeft Lichtenberg toch een hele serieuze kans om de etappe naar zich toe te trekken. Zoals gezegd, voor het klassement moet je er wel in de gaten houden. Ze staat op 1.26. Krijgt wel nog 10 bonies mee. Zou 1.16 zijn. Als ze 52 seconden heeft, dan zit ze toch 25 seconden van de leidende positie af. Het moet nu niet te gek worden. Jessie Daams in de afdaling van de Dalemerweg. Voor de 4e beklimming en de laatste echte ronde in deze Bulls Rental Ladies Tour. Want zoals gezegd, na de volgende passage van de Kouberg gaan we nog 1 keer over. En dan gaan we dan draaien in de top linksaf naar het Lendal Park. Waar de streep is getrokken. Waar Lichtenberg is begonnen. Nou, en waar toen straks donkere wolken zich samenpakten boven de finish hier op de Kouberg, is nu toch het zonnetje gaan schijnen voor die laatste ronde. Ze kijkt om, maar ze kan beter niet omkijken. Ze moet zelf haar tempo gaan bepalen in die laatste ronde. Ze heeft een mooie voorsprong van 40 seconden op de achtervolgers. En ja, het is een sterke renster, dus zij kan deze cadans behouden. En die lach, dat is een grimas.
Zoiets vermoeden we al, zeker na deze zware rit. Dames, nu ook zij begonnen. En daarachter dus het groepje der favorieten. En dat wordt steeds groter met Jolien D'Hoore die groep inmiddels aanvoert. En dan verwacht ik nog maar weer een aanval van haar kopvrouw vandaag, Elisa Longo Borghini. Ja. En Van Dijk zit inderdaad ook in een hele goede positie hier aan de voet van de Kouberg. Pieters daar dan weer achter. Daar is Longo Borghini. En voilà. Het was vrij getelefoneerd, je kon hem verwachten, maar ja, je moet wel mee kunnen. Je moet de benen hebben om hier aan te kunnen sluiten. En zij is sterk, al zit Megan Guarnier direct op het wiel. En ook de leidster Lisa Brennauer en Talita de Jong gaan mee. En zie je hoe snel het gat dan weer wordt gedicht met Jessie Daams. Daarvoor rijdt dus dan nog altijd wel de leidster in de wedstrijd, Lichtenberg. Guarnier kijkt naar Longo Borghini. Talita de Jong dus, daar links. Dan hebben we Brennauer. Ellen van Dijk in het midden met Amy Pieters naast zich. Dan Trixie Worrack. En Amelia Lusic is ook weer kunnen aansluiten straks. Dit gaat overigens wel allemaal ten koste van de inspanningen van Jolien D'Hoore, die dan meteen weer eraf wordt gereden. Ja, zit er vlak achter hoor. Dit is geen 44 seconden meer, ik kan me niet voorstellen. Trek ze je buitenblad even open. Nou, dat is heel sterk en je kunt zien dat ze nog wel een heel mooi ritme heeft. Ook al verwachten wij dat het verschil niet meer de 45 seconden is die hier wordt aangegeven. Maar ja, op de Kouberg zijn de verschillen optisch vaak kleiner dan ze in werkelijkheid zijn. En zij is hierboven, pakt onderin de beugel en gaat verder aan haar tijdrit. Nog 1 rondje te gaan. Ja, knap werk van deze Duitse, maar daarachter zit zoveel vuurwerk. Dat heeft Longo Borghini opgepast, meneer. Toch veel in de benen. Hey, Talita de Jong, die neemt over. Longo Borghini daar dan achter. Guarnier, Pieters en Van Dijk. Gaatje richting de leidster in het klassement. Opgepast hier, want Brennauer heeft even moeten passen. Brandt maakt de oversteek. Brennauer in het wiel bij ploeggenoten en ook Duitse kampioen Worrack. Dit is interessant, zeg. Oei, en Brandt die moet ook eventjes passen. Plafonneert hier ook boven op de Kouberg. En dan hebben we nog 1 beklimming te gaan. En dan zagen we eventjes dat puffen van Worrack die eventjes moet stretchen en draaien. Ai, Brennauer kan het zelf ook niet. En moet dus in het wiel van Worrack zitten. Gouden kans voor Ellen van Dijk in één keer op een klassement die wel mee zit. En dat weet ze. Ja, zeker. En we hebben hier natuurlijk ook andere rensters die nog kijken naar de etappenwinst. Maar Ellen van Dijk heeft ook nog haar ploeggenote Megan Guarnier mee van voren. Dus zij zullen nu samen gaan werken om vooruit te blijven. En zij hebben op 2 fronten, maar voornamelijk voor de eindoverwinning belang om alles eraan te doen om vooruit te blijven. Ellen van Dijk, de Amsterdamse, die 2 jaar geleden deze koers wist te winnen. En die dit seizoen wat pech kende, althans in de wedstrijd in Frankrijk. Met nieuwe aanval van Longo Borghini. Goh, wat is die sterk zeg. Wat gaat er achteraan? Talita de Jong, Guarnier, Van Dijk en Pieters. En dat is alleen maar het voordeel van Van Dijk. Al wordt erachter nu ook wel weer gekoerst door Brennauer. Die nu het werk in er eentje probeert op te knappen om hierbij te komen. Want ja, dit is dan weliswaar goed voor een seconde. Maar als daarna weer stilvalt, je zult, als je wat wilt, hier wel een pact moeten gaan sluiten en samenwerken deze dames. Want kijk, hier is de aansluiting en het wordt weer gepeuld door Amelie Lusic, zeg. Die heeft ook goede benen vandaag. Ja, en zij is er al een aantal keer afgereden nadat ze haar werk had gedaan. Maar ze komt steeds terug. Nou ja, het is duidelijk dat zij heel sterk is en vandaag van heel groot belang voor haar ploeg. En ze brengt inderdaad de achtervolgende groep weer terug bij de kopgroep. Dit zegt overigens wel wat over de mogelijkheden van Van Dijk straks bij de laatste beklimming van de Kouberg. Want we zagen in ieder geval dat Van Dijk goed mee kon met de aanval van Longo Borghini. Daar zou ook wel eens een deeltje mee kunnen sluiten. We zagen ook wel dat Brennauer daar moeite had om dat tempo te volgen. Dat zou straks nog wel eens interessant kunnen worden. Van Dijk, zoals gezegd, staat op 15 seconden. Heeft dus wel wat marge nodig ten opzichte van Brennauer. Ja, maar met de bonificatieseconden is er weer wat minder marge nodig. Dus ik verwacht echt een spectaculaire laatste ronde. En het is helemaal nog open voor zowel de etappe als voor het klassement. Conclusie voorlopig dat Longo Borghini toch wel de sterkste is op de Kouberg. Dat mogen we stellen. Absoluut. Maar Talita de Jong ging ook heel sterk mee, moet ik zeggen.
Aparte actie, sorry. Want Work die gaat er in één keer vandoor. Wat is hiervan de bedoeling? Waarom gaat de 33-jarige Work rijden? Terwijl ze toch nog het nodige werk zou moeten opknappen straks misschien wel voor Brennauer. Is dit een beetje slopen? Nou, toch nog, omdat Claudia Lichtenberg vooruit zit en zij heeft nog steeds 25 seconden. Misschien wacht ze dan nog wel dat Brennauer meekomt. Ja, daar heeft ze op gewacht, want nu wacht ze ook op hoor. Zou Work hopen dat Brennauer meekomt, dat ze met z'n tweeën weg kunnen gaan? Zou wat naïef kunnen zijn, want 15 kilometer nog. Brennauer die nog moet bekomen misschien wel van de inspanning van de Kouberg. Niet in staat om meteen te volgen. En hier dit is interessant. Duo-attack van Rabo Liv, Roxane Kneteman en Lucinda Brandt. Gevaarlijk voor het klassement, dus het is zeker nu aan de rensters voor het klassement om te volgen. Deze gaan met z'n tweeën niet stilvallen. Dit is koers. Mooie finale. Niemand spaart zich nu. Lucinda Brandt die er zelf nu voor gaat. En kijk, Work nu weer als een gek tekeer gaan om er weer bij te komen. En dit is niet gunstig voor de leidster op dit moment, Lichtenberg. Als zulk geweld achter je tekeer gaat, dan wordt het lastig om vooruit te blijven. Maar nog steeds houdt ze stand met een kleine 20 seconden in de afdaling naar de Geulemerberg. Ja, dit is fantastisch om te zien. Mooi koers. Zij zal er zeker alles aan doen om vooruit te blijven. Maar is het genoeg? Ze heeft nog maar 16 seconden met nog 15 kilometer te gaan. Afdaling Brakkenberg hebben we gehad. En we gaan linksaf draaien. We gaan... het gaat maar net goed. Langs Hotel Vu. Op weg naar de Geulemerberg. Iedereen kent deze bocht. Het is altijd een naar momentje als je met een groep naar beneden komt. Maar ja, ook alleen in de finale. Ja, dan is het een krappe bocht. En Lucinda Brandt heeft Roxane Kneteman achter zich gelaten. Heeft zich alleen in de afdaling gestort en zal nu ook volle bak doortrekken. Ja. Ik zie daarachter Work het werk opknappen voor haar kopvrouw. Maar ja, het is nu toch echt man tegen man, vrouw tegen vrouw. Mooi, Lucinda Brandt gaat ervoor. Het is dat een knokster zeg. De Nederlandse kampioene. Je moet er zelf voor gaan. Al is 14 kilometer wel nog een eindje. Wetende dat je de Geulemerberg en de Kouberg nog een keer over moet. Eigenlijk op het moment dat ze bijna de aansluiting maken en de groep al denkt, nou we hebben ze, gaat Lucinda Brandt nogmaals aan en rijdt ze gewoon weer weg. Begonnen aan de Geulemerberg en Lichtenberg is er dus aan voor de moeite dankzij de inspanningen van de klassementsdames daarachter. Zie hier Lucinda Brandt erachteraan komen. En we zien hier alles in één beeld. En ik zie ook dat hier Elisa Longo-Borghini weer ten aanval trekt. Ze is toch echt ontzettend sterk vandaag. Ja. Maar Talita de Jong nogmaals gewoon mee in haar wiel samen met Megan Guarnier. Van Vleuten moet hier even passen, net als Trixie Work. Net als Ameliusik ook. Dat zou betekenen dat Brennauer dan wordt geïsoleerd. Als hier wordt doorgetrokken. Longo-Borghini. Dai, daar gaat ze, de Italiaanse. Door en door. En nog steeds gaat Lisa Brennauer mee. Deze beklimming ligt daar duidelijk misschien wat beter dan de Kouberg. Hier kan ze haar vermogen goed kwijt. Wat te zeggen van Amy Pieters, die gaat ook knap mee nog altijd. Longo-Borghini dus, Guarnier. We zien Talita de Jong, Brennauer, Brandt, Van Dijk en Pieters. Dat zijn de dames vooraan. Hier dus de moeilijkheden voor Work, voor Van Vleuten, voor deze Ameliusik. En natuurlijk ook voor Jessie Daams, die al een jasje uit heeft gedaan straks in de contra-attack. Nou, dit betekent dat Brennauer nu geïsoleerd zit en dat Talita de Jong nu hier aangaat. Gevolgd door Elisa Longo-Borghini en nogmaals Megan Guarnier. Die heeft ook hele goede benen. Doet nu werk voor haar ploeg, maar zal misschien zo meteen ook voor haar eigen kans kunnen gaan. Het is wel echt... smijten met de krachten, niemand wordt gespaard. Het is volle bak iedere keer de helling oprijden. En dan zijn de verschillen in één keer hartstikke groot. Gaat ten koste van deze twee dames van Velocio. En dat zal Brennauer toch minder fijn vinden. Want op de Kouberg moet het dan ook wel echt helemaal alleen doen. Enfin, het is dan nog maar één klim, maar wel een hele vervelende. Nou, deze rensters hebben we allemaal eerder in de aanval gezien en zijn misschien wel de sterkste van vandaag. Elisa Longo-Borghini, Talita de Jong en Megan Guarnier. En van deze drie staat Talita de Jong het kortst in het klassement als leidster in de jongerentrui. En die staat op een halve minuut van de leidster. Dus zij is er alles aan gelegen dat deze samenwerking voortgezet wordt en dat ze vooruit blijven en een mooie voorsprong pakken.
De Jong op 30 seconden dus in het klassement met Longo Borghini, met Guarnier. Daar in het beeld zien we de achtervolgers. En dat wordt toch aangevoerd onder andere door Brennauer zelf. Die de regie nu echt zelf moet overnemen. Ze zit geïsoleerd. Er is niemand die haar helpt. In haar wiel zitten de ploeggenoten van de leidsters hier van voren. Dus daar zal ze geen steun van mogen verwachten. Ze zal het nu echt alleen moeten doen. Tenzij haar ploeggenoten nog weer aansluiting vinden. Maar deze drie hebben elkaar gevonden en gaan ook niet meer stilvallen. Dan moeten ze wel samen blijven werken, de drietal. Dat gebeurt. Guarnier, Longo Borghini en De Jong. En hier wordt naar elkaar gekeken. Wat doen we nu? Brennauer vraagt ook wie gaat nog mee overnemen. Brandt gaat het niet doen, want De Jong is natuurlijk ook haar ploeggenote en heeft nu minstens zoveel kans om de ronde te winnen. Wetende dat er nog 10 seconden bonies aan de finish liggen. Even luisteren naar Maurice Jesse in koers. Maurice. Het groepje van Trixie Worrak sluit weer aan. Zij zijn teruggekomen bij de binnenrijden van Berg en de Vlijt. Ja, dat heeft alles te maken dat er daar gewoon naar elkaar wordt gekeken en niemand echt verantwoordelijkheid neemt. Dit kan wel interessant weer zijn, want Ameliusik, ja, dat moet ze. Gaat nu gewoon op kop van het groepje rijden om weer in de tegenaanval te gaan. Je zou toch haast verwachten dat deze meiden ook een keer moe worden. Maar ze sluiten aan en gaan meteen weer een kop rijden om hun kopvrouw in een goede positie af te leveren aan de Kouberg. Maar het zal wel heel veel pijn doen. Ja, op de Kouberg is het straks vrouw tegen vrouw. Maar met Longo Borghini in de kopgroep is dat voor Talita de Jong alleen maar interessant. Alhoewel, die 10 bonies die kan nog wel eens straks heel erg belangrijk zijn. Dat denk ik zeker. Maar we hebben Talita de Jong al hele mooie dingen laten zien zojuist op de Kouberg. Dus ik verwacht dat zij ook goed gaat zijn in de finale. Ja, het is helemaal open en ontzettend spannend. Ik ben aan het genieten van de koers. Ah, mooi. Dit is ook een hele mooie koers. Niets gespaard. Iedereen heeft nog alle kans. Talita de Jong, de beste jongere, nu op kop van het groepje. Dit is Megan Guarnier. Sterke Amerikaanse, de kampioene. Elisa Longo Borghini. De beste klimster hebben we vandaag gezien op de Kouberg. Iedere keer zetten zij aan en dan spat het helemaal uit elkaar. Talita de Jong. Toch de dame die nu wel zou kunnen overnemen het klassement. 25 seconden. Het gaat heel goed hier. Het marcheert wel. Ja, Elisa Longo Borghini is misschien de beste klimster van dit groepje. Maar de sprintsnelheid zit toch voornamelijk bij de andere twee. De Jong en Garnier. Dus wat hebben ze nog over straks hier op de top van de Kouberg? Dat zou, als ze met z'n drieën blijven, toch best wel de vraag kunnen zijn. Wie gaat dan ook de etappe pakken? Maar ik denk dat de Jong zich daar nu minder druk over maakt. Die gaat voornamelijk voor het klassement. En voor Garnier is het de vraag, gaat zij voor de dagoverwinning? Of denkt zij ook nog aan haar kopvrouw van vandaag, Elle van Dijk? Wil zij ook nog die kansen verdedigen? Ja. En dan vergeten we nog Longo Borghini. Misschien wel de beste op de Kouberg straks. Het wordt heel interessant in die laatste beklimming. En het is nog niet de tijd om nu al pakten te sluiten. Het is nu vooral met z'n drieën doorrijden en zoveel mogelijk voorsprong nemen. En pas daarna kun je gaan onderhandelen. Wat willen we hier eigenlijk mee? Wat kunnen we hiermee? Dat is de stand van zaken. We hebben te veel gezien in deze rondjes dat er groepjes weer terugkomen. En wat is zij ongelooflijk sterk. Ameliusik op kop van dat groepje der favorieten. Met Worrak, met Brennauer, met Brandt, met Van Dijk, met Pieters. De dames die we echt in de gaten houden. Ja, Brennauer zal nu moeten proberen te recupereren om straks die Kouberg nog 1 keer voluit op te knallen. Maar ja, dan heeft ze ook nog af te rekenen met die andere 2 Nederlandse die in haar wiel zitten en die ook geen meter zullen wijken. Lucinda Brandt en Elle van Dijk die ook voor het klassement gaan. Maar haar ploeggenoten proberen nu de kopgroep dichterbij te brengen. En wat dan ook nog interessant is dat de kopgroep in tijdverschillen ook heel dicht bij elkaar staat. Talita de Jong is de kortst geclasseerde op een halve minuut. Dan hebben we Elisa Longo Borghini op 42 seconden en Megan Garnier op 45 seconden. Dus ook daar vooraan is de strijd nog niet gestreden, mochten ze vooruit blijven. En dan moet de voorsprong wel nog wat meer groeien. 22 seconden. Het lijkt erop alsof er wat meer grip komt bij het achtervolgend groepje met Trixie Worrak nu als motor. Die rijdt zich eventjes helemaal leeg.
Dit is echt beulswerk wat hier wordt verricht. En Worrak inderdaad heeft deze achtervolgende groep weer echt in een op sleeptouw. En deze trein die dendert richting de kopgroep. Ja, 20 seconden. We gaan dan langzaam weer naderen. Worrak en Brennauer. Wat mag ze haar Duitse senior ploeggenoten dankbaar zijn voor dat beulswerk opnieuw. De jurywagen moet al tussenuit. Ja, dat betekent dat inderdaad de groep dichterbij komt. En dat zien we ook in het tijdverschil. Het is nu 19 seconden. Dappere poging voor dat drietal, maar het lijkt nog geen beslissende slag. En zo is nog altijd niks gelopen in deze wedstrijd. En blijven we rekenen en tellen voor de etappe, maar ook voor het eindklassement. Bijzonder spannend, deze finale van de Bulls Rental Ladies Tour op de Kouberg. Ja, de situatie is in de afgelopen 10, 20 kilometer al ook 10 of 20 keer veranderd. Ja. Dus het is geweldig om te zien, deze strijd. En ik denk nog niet dat we de echte finale al volledig hebben gezien. Nog één keer langs het rood, langs de afgravingen waar de wind normaal vrij spel heeft. Maar de wind is wat gaan liggen inmiddels. En ook de regendruppels hebben we niet meer gezien. En dus gaan we straks een normaal gesproken veilige afdaling richting de Dalemer krijgen. 15 seconden nog de voorsprong voor dat groepje. En kijk, Ameliusik nog één keer volle bak rijden voor Worrak en voor Brennauer. Een ploegentijdritje daar. Ja, hier wordt natuurlijk niet getwijfeld. En van voren wordt er misschien nog wel enigszins getwijfeld. Moeten we gaan voor de dagoverwinning? Moeten we gaan voor de eindoverwinning? Elisa Longo-Borghini is voornamelijk gebaat bij die dagoverwinning. Ja. En ook Garnier die is natuurlijk wel geïnteresseerd in die dagoverwinning. Maar wil ook proberen met haar kopvrouw Elle van Dijk voor de eindoverwinning te gaan. Dus daar is enige reservatie denk ik in de volledige commitment in die kopgroep. En vandaar dat ze nu dichterbij komen. Het verschil is nog maar 12 seconden. Het tempo ligt zo hoog door deze Worrak dat je er gewoon achterin vanaf gepierd wordt. Zo zagen we bij Jessie Daams. En kijk, ze daar ook langzaam weer een beetje breken. Worrak die maakt er echt een ongelofelijke achtervolging van. Worrak, Brennauer, Ameliusik. We zien Brandt daar dan achter. Van Dijk. Kneteman moet dan weer echt vol aanzetten. En Velocio SRAM, die ploeg is de afgelopen 3 jaar niet voor niks de wereldkampioen ploegentijdrit geweest. Nou, dat bewijzen ze hier nog maar weer eens. Wat voor klasse dat ze in hun gelederen hebben. Eén voor één gaan ze er vanaf. Hier ook nog eens een keertje achterin bij Van Vleuten. En hier zien we de gevolgen. Longo-Borghini, Guarnier en Talita de Jong gaan bijgehaald worden door het treintje Worrak. De locomotief. En kijk eens hoe ook Van Dijk vol in de beugels moet om daarbij te blijven. Die kleine Worrak is echt als een idioot aan het rijden. Ameliusik, die moet het nu laten lopen. Je zou zeggen dat ze nu echt een keer is uitgespeeld, maar ik zeg het maar niet meer. Ik verwacht haar nog weer terug te komen. Ja, absoluut. Ja, ze kijkt jong van, jongens, ik heb jullie teruggebracht. En nu zet ook Worrak zich van kop, dus zal Brennauer zelf nu even het laatste stukje moeten dichtrijden. Nou, even, dat klinkt gemakkelijk, maar zo diep in de finale. Die paar meter op 3 hele sterke rensters zal ook bij haar veel pijn doen. En ze heeft haar concurrenten voor het algemeen klassement, Lucinda Brandt en Elle van Dijk, strak op haar wiel. Jongens, we gaan echt straks gaan tellen in deze rit. Want we zien dat Worrak het nu wel even laat lopen. En dat Ameliusik het ook wel even gelooft. Ja, nog één keer mee dan? Nou, vooruit dan maar, denkt Worrak. Maar wat heeft ze ongelooflijk werk verricht. Zij zullen blijven rijden om te proberen weer de aansluiting te maken. En nog eventueel in de allerlaatste kilometers van nut te kunnen zijn. Maar wat hebben zij al hun werk geleverd? Maar Corbin Rivera, de Amerikaanse, nog altijd daar van voren. En dat groepje met Worrak. Hier dus Talita de Jong met Guarnier, met Brennauer, met Longo-Borghini, met Brandt, met Van Dijk, met Pieters. Lichtenberg zit daar dan nog bij. En dan hebben we natuurlijk Roxanne Kneteman nog mee. De favorieten. Maar nu valt het ook hier weer even stil. En dus kan het groepje met Worrak weer aansluiten. Het locomotiefje. Voilà. Ameliusik, waarom niet? Maar van voren trekt ook Roxanne Kneteman nog maar weer eens door. Zij zet zich op kop. Lichtenberg volgt en Amanda Spread ook in haar wiel. Diep respect ook voor Annemiek van Vleuten, zeg. Na zo'n blessure terugkomen en hier in de finale er gewoon weer bij zitten. Lichtenberg, nog een keer. Kneteman, daar dan achter. En zij sluiten natuurlijk gewoon weer aan. Van opgeven, geen sprake
blijven doorbeuken tot de laatste kilometer. In het wiel, hier moet je zitten, zegt ze nog eens een keer tegen Amaliusik. En ja, daar zijn ze weer. Goeie genade. Er wordt gereden. Nog een keer licht omhoog hier Groot-Welsen. En gaat Talita de Jong nog maar weer eens in de aanval. En ze wordt weer gevolgd door de rensters waar ze net mee op pad was. En dat zijn Megan Guarnier en Elisa Longo-Borghini. Bergop lijken zij echt de beste te zijn vandaag. Maar maken ze ook het verschil met Lisa Brennauer. 5 kilometer nog op dat valsplat in Groot-Welsen. En we gaan zo dadelijk weer nog een keer afdalen richting de Kouberg. En met het groepje van, wat zal het zijn, 14, 15 man. Dat wordt het nog bijzonder interessant hier in de laatste kilometer. En van plooien is geen sprake. Het mag niet. Misschien willen de benen wel stoppen, maar het hoofd wil nog altijd niet bij Worrak. Ze moet mee, ze moet door. En Van Vleuten moet doortrekken. En Van Vleuten die geeft ook nooit op. Soms lijkt ze te breken, maar ook zij gaat weer mee. En hier Talita de Jong, wat rijdt zij een sterke wedstrijd. Gaat Ellen van Dijk nog een keer een aanval plaatsen vlak voor de Kouberg? Of gaat ze aanhaken bij misschien wel een aanval van Longo-Borghini die rondkijkt en zich even lijkt te sparen voor een nieuwe krachtsexplosie? Laten we nu al bijna vaststellen dat Longo-Borghini nog een keer zal gaan aanvallen. Dan is het dan voor haar de etappe. En wie daarbij kan aanhaken zou zomaar eens even met de eindzege kunnen gaan strijken. We zitten binnen 5 kilometer van de finish. Je voelt dat de spanning stijgt hier in de kopgroep. Ze zijn natuurlijk allemaal moe. Iedereen heeft geleden. Maar nu wordt het verschil gemaakt. Het lijkt weer eventjes wat stil te vallen. Als er een moment is om te gaan. Voor de Kouberg doe je het nu. En anders wachten. Worrak gaat eigenlijk weer gewoon overnemen. Dan gaat de kop weer op zich nemen. Samen met Amaliusik. Natuurlijk, waarom niet? Zij zijn erbij gebaat om het tempo te behouden. Dan hoeven ze niet de aanvallen te pareren. Maar kunnen ze zelf hun kopvrouw afleveren aan de Kouberg. Dan zal hun werk erop zitten en dan is het aan Brennauer zelf om het af te maken. Maar zij gaan proberen om het tempo hoog te houden tot aan de voet. En wat kunnen we dan verwachten van onze Nederlandse rensters? We hebben hier Kneteman in tweede positie. We hebben natuurlijk Lucinda Brandt die aan het wiel geplakt zit van Lisa Brennauer. We hebben Elle van Dijk die daar nog zit. Amy Pieters die nog niet heel veel werk heeft hoeven doen. Maar er nog wel heel goed bij zit. En ook snel is aan de meet. Maar ja, wie overleeft die Kouberg het best? 4 kilometer nog. Iets minder dan dat op weg naar de streep. Dat betekent 3 kilometer op weg naar de Kouberg. Nog 1 keer. Dan houden toch vooral de Italiaanse van Wiggle Honda in de gaten. De aanstichtster de afgelopen 2 beklimmingen van de Kouberg. Hier Van Dijk. Het zal de spanning zijn. Ze zit in ieder geval in het wiel van Longo-Borghini. Dat lijkt mij de juiste tactiek. Dat wiel wil je wel in de gaten houden. En als je dat kan, ook echt houden. Amaliusik, Kneteman, Worrak, Brennauer, Brandt, Guarnier. Talita de Jong, we krijgen een aanval van Vleuten. Ja, dit is prachtig om te zien. Zij gaat voor die dagoverwinning. Als ze de ruimte krijgt, dan pak je haar ook niet zomaar terug. Met Talita de Jong, die gaat er achteraan en die pakt haar terug. Elisa Longo-Borghini alert op het wiel. Gevolgd door Amanda Spratt en Megan Guarnier. Wat een ongelooflijk spannende finale. En wat een power van Vleuten. Je blijft bij elkaar, 3 kilometer nog. En die kleine Rivera zit er ook nog altijd bij. En zij is rap, al is deze finish natuurlijk anders dan een normale sprint. We zullen toch weer andere namen van voren gaan zien. Wie er nog een klein beetje energie over heeft, die zal dat er hier op de Kouberg uit gaan persen. 3 kilometer nog. En ik verwacht nog maar weer een aanval van Kneteman. Kneteman die nu een klein gaatje heeft. Omdraaien, kijken. En Kneteman staat op 1 minuut 7, dus is niet zozeer gevaarlijk voor het klassement. En de klassementsrensters kijken naar elkaar. En wie gaat dit doen? Worrak, wie anders? Ja, maar Worrak is niet gebaat bij het dichtrijden van dit gat, want dan zijn er nog meer bonificaties. Dus zij is er eigenlijk meer bij gebaat mocht er een aantal rensters weg zijn. Of in ieder geval 1. 2 kilometer nog ruim. De afdaling van de Dalemer. Het tempo lijkt er hier wat een beetje uit te gaan. Worrak, Brennauer, Brandt, Talita de Jong, Guarnier.
Longo Borghini. Maar een klein gaatje, zoals het gat nu zich lijkt te vormen voor Knetemann, is niet altijd voldoende. Zo zagen we straks al bij die explosies van bijvoorbeeld Longo Borghini. Nou, een heel moeilijk seizoen en een valpartij in de Giro d'Italia is het Roxane Knetemann weer gelukt om hier te staan en diep in de finale haar rol te spelen. Het zou natuurlijk heel mooi zijn voor haar om hier vooruit te kunnen blijven. En ze is in goede vorm, ze is in de afdaling aangeland, ze is nog 2 kilometer te gaan. Ze is op weg naar de Kouberg en kan ze de voorsprong die ze nu heeft behouden. Het zou wat zijn. Knetemann. Het is geen veelwinnaar. Nee. Het is geen veelwinnaar, maar ze is er altijd in de koers en ze is er altijd om haar taak te vervullen. Dus Wacht even, mevrouw Van Dijk heeft nog plannen en die gaat in de achtervolging. Dit laat ze niet zomaar passeren. Want zij weet ook, Ellen van Dijk, 15 seconden. Dat betekent dat je wel Brennauer echt los moet rijden. Liefst ook nog bonificatiesecondes moet grijpen. Ja, en ze gaat heel vroeg. Als ze dit zelf tot de top vol wil houden, dan zal het lastig worden. Maar misschien probeert ze ook haar ploeggenoot in stelling te brengen. Misschien is Garnier wel heel goed en wil zij voor de dagoverwinning gaan. Dus er lopen van allerlei belangen door elkaar. Knetemann die probeert haar voorsprong vast te houden. Met nog 1,5 kilometer te gaan rijdt zij nu Valkenburg binnen en ze ziet de VOD. Het VOD, een kilometer nog. En de voorsprong die is luttele seconden bij het omdraaien links van de Kouberg. Nog 1 keer die kleine kilometer omhoog. En als we boven zijn gaan we linksaf naar het park. Voor de laatste 100 meter op het vakantiepark. Voor deze Roxane Knetemann. Beklimming nummer 5 van de 5 van de Kouberg. Hier het groepje met Van Dijk. Brennauer daarachteraan. Lucinda Brandt daarachteraan. De nummers 1, 2 en 3 van het klassement. Nu aan de start van de laatste beklimming van de Kouberg. Dit is het moment dat iemand moet gaan. Waar is het Longo Borghini? Kan zij nog 1 keer gaan? De dame in het zwart. Kijk, het verschil is in principe voldoende voor deze Roxane Knetemann om de dagzege te pakken. Niet voor het klassement. Dat is een wedstrijd dat erachter plaatsvindt. Maar wel voor de dag. En wat zou je terug gunnen? En ze zien haar rijden. Maar ja, het is niet zomaar overbrugd dit gat. Het hoeft ook niet. Ze kijken naar elkaar. Misschien ook wel voor het klassement. Al moet Van Dijk of Brandt wel nog eventjes die Duitse Brennauer lossen. Want er zijn nog maar 6 en 4 seconden over. Straks om de bonificaties. Dat is niet voldoende voor beide. Oh, wat een ongelooflijk spannende finale. Wat een apotheose van deze koers. Zowel voor de dagoverwinning als voor de eindwinst. Je ziet hier Ellen van Dijk zit klaar om de sprint dadelijk aan te vangen. Maar Brennauer lijkt het allemaal onder controle te hebben. Rivera gaat eraf hier. Waar blijft de inzet van Longo Borghini? Die komt er ook niet meer aan nu. Oh, en wat nu zou dan, het Knetemann zijn? Daar gaat Brandt. Oh, Brandt gaat zelf ten aanval. Zij gaat proberen het klassement te pakken. Achter de eigen ploeggenoten aan dat wel. Het zou zomaar eens ten koste kunnen gaan van de dagzege. En Brennauer lijkt 2 meter te geven. Maar Van Dijk en dat gaat wiel. ze ook breken? Gaat ze breken? Nu Brandt doortrekken. Dat gaat ten koste van Knetemann. Die gaat er dan toch aan. Jammer voor haar. Maar je kunt het ook Brandt misschien niet kwalijk nemen. Want ze wil voor de eigen zege gaan. Maar ook de Jong zit daar nog. Ook de Jong zit nog klaar. En Brennauer. Brandt, daar gaat ze. Ze heeft een verschil goed te maken van 8 seconden in totaal. 10 seconden pakt ze bonies. Wie gaat er achteraan namelijk? Als dit de Jong bijvoorbeeld, je zou bijna hopen, voorbij Brennauer komt op de streep. Dan zou het voldoende kunnen zijn. Het is voor het klassement. De bonies gaan hier vandaag uitmaken wie het eindklassement wint. Zover is duidelijk. Talita de Jong gaat. Talita de Jong gaat nu nog 1 keer. Voorsprong van haar is 30 seconden. Achterstand op het klassement is niet voldoende. Maar wel voor de dag misschien dan. En gaat Longo Borghini het doen? De eindwinst lijkt binnen. Maar Talita de Jong. Talita de Jong komt hier naar de finish en pakt de etappe. En wint de rit voor... En Lisa Brennauer. Longo Borghini wordt 2, Brennauer wordt 3. En dan betekent dat Brennauer de Bulls Rental Ladies Tour op haar naam schrijft. En dat de zege gaat naar Talita de Jong. Hier is ze in de jongere trui. En wat is Brennauer dan gelukkig dat ze het dan toch heeft kunnen redden. En wat een ongelofelijke apotheose van deze wedstrijd, Marianne. Inderdaad, het is heel spannend geweest. Tot op de laatste meter werd er voor de etappe en voor het klassement gestreden. En Velocio SRAM heeft het klassement kunnen behouden met Lisa Brennauer. Maar de eindwinst, of de etappewinst vandaag naar Talita de Jong, die van start ging in de jongere trui. En ook maar weer bewijst wat voor enorm talent zij is. En hier op de Kouberg naar de winst kunnen rijden, dat zal haar ook weer een enorme boost geven.
Een mooi succes ook voor de Rabo Lift ploeg. Met aanvankelijk de mogelijkheden voor Roxanne Kneteman. Brandt ging erachteraan voor eigen succes om in ieder geval de eindzege op te eisen. Dat lukte niet. En Talita de Jong nam het dan over. Sterk collectieve prestatie van die ploeg. En dus de ritzege hier op de Kouberg voor haar. Deze Talita de Jong. Nog maar eens kijken. De aanval was er van deze Lucinda Brandt. Brennau weet alleen maar, ik doe niets anders dan in dat wiel blijven zitten en basta. En dan zien we hier de aanval van Talita de Jong. Laatste 200 meter voordat ze linksaf slaat het park op. En dat is dan net voldoende. Want Longo Borghini moet er nog een beetje omheen. En die paar extra meters, die maken het dan wel voor Talita de Jong, die niet meer stilvalt. Een heel krachtige versnelling. Een heel krachtige versnelling. Je ziet dat ze bijgeschakeld heeft naar het buitenblad. Om hier bovenop de Kouberg echt nog een keer door te trekken. En dan te finishen in die laatste 100 meter. En dan voor Elisa Longo Borghini hier de handen in de lucht te steken. Ja, en dan wordt Brennauer dus derde. En dat is voldoende voor de eindzege in deze Bulls Rental Ladies Tour. Brandt wordt 4, Van Dijk wordt 5 en Megan Guarnier wordt 6e in deze rit. Etappenzege dus voor de jongeling, het jonkie in dit peloton. Met respect gezegd, Talita de Jong. Mooi voor het Nederlands wielrennen, een nieuwe Nederlandse zege. En de eindzege gaat dus naar de Duitse wereldkampioen tijdrijden. Dat ze vorig jaar wist te winnen in Ponferrada, Lisa Brennauer. En ook dit jaar zal ze in Richmond starten voor het favoriete rol. Maar we gaan luisteren naar de winnares van vandaag. Talita de Jong bij Maurice de Heus. Talita, van harte proficiat met deze prachtige overwinning. Je rijdt natuurlijk een fantastische Bulls Rental Ladies Tour. Gisteren ook al zo goed. Was het moeilijk op het einde? Want het was voor jullie natuurlijk nog pokeren met je kopvrouw Lucinda Brandt. Ja, zeker, we gingen erin met toch wel een lastige koers voor de boeg. Want Lucinda staat tweede op 8 seconden. En je kunt beter eerste staan en 8 seconden voor hebben en tweede staan. Want dan kijken ze de hele tijd naar je. En we hebben gewoon vanaf het begin af aan heel actief gekoerst met heel de ploeg. En toen de schifting eenmaal gemaakt was, moesten we natuurlijk pokeren. En ik heb heel vaak geprobeerd om weg te komen. Dat is ook een paar keer gelukt. In de laatste ronde nog in de kopgroep gezeten. Dat kwam terug bij elkaar. En dan moet je gaan gokken. En om de beurt hebben we nog aangevallen. En alles kwam samen op de Kouberg. En dan moet je het op de Kouberg gaan doen. Lucinda probeert het dan, probeert weg te komen. Ze staat tweede in het klassement op 8 seconden. Op het moment dat jij gaat, dan is de kaart Brandt eigenlijk al uitgespeeld. In de zin van, die gaat het niet meer redden. Roxane die werd net teruggepakt boven op de Kouberg door de aanval van Lucinda. En ik zag dat Lucinda omkeek en een beetje stil viel en met Lisa aan de wiel. En toen dacht ik, nu moet ik gaan. Ik moet er overheen en dan kan ik nog de seconde van Lisa pakken. En dat is gelukt. Dan hebben we hier Lisa Borghini, dan hebben we hier onder andere ook Brennauer. Dat zijn toch de grote namen uit de dameswielrennen van nu. En die zien een 21-jarige dame daar overheen vliegen. Waar moet het eindigen? Ja, ik hoop nog verder, maar nee, ik voelde me heel de week heel goed. En ik heb iedere dag goed gereden, ook heel attent gereden. En voor de ploeg gereden. Vervolgens een goede tijdrit gereden. En vandaag kon ik het hier afmaken op de Kouberg. Allee, geniet ervan. Proficiat. Dankjewel. Talita de Jong dus, de winnares van deze etappe tussen Bunde en Valkenburg met finish op de Kouberg. En je zit een hele trotse ploeggenote eigenlijk, Marianne Vos. Ja, nou ja, ik probeerde enigszins onpartijdig verslag te doen, maar met de laatste keer de Kouberg in zicht was dat toch wel vrij lastig toen eerst Roxane Kneteman in de aanval was. Lucinda Brandt vervolgens voor het klassement haar aanval plaatste en uiteindelijk Talita de Jong naar de winst rijdt. Ze hebben dus als ploeg een hele sterke prestatie neergezet en dat is natuurlijk geweldig om dat gevoel mee te nemen. En wat een finale werd er gereden door de dames om de dagzege, vervolgens om het klassement. En wat een werk hebben de Duitse dames onder andere verricht met Worok, met Brennauer en Amliusik. Daar leek maar geen einde te komen aan die machine. Ja, dat is heel sterk. En we zien nu Roxane Kneteman in beeld. Die weet natuurlijk wat ze moet gaan vertellen. Roxane. Laten we even luisteren naar haar bij Maurice de Heus. Ja, Roxanne, want jij gaat, Roxanne Kneteman, op de Kouberg. En we denken, ze gaat het halen. Maar uiteindelijk word je ingelopen door je eigen ploeggenoot. Nou ja, zo ging het natuurlijk niet. Ze waren erachter aan het rijden. En dat was niet van de eigen ploeg. En
uiteindelijk pakken ze me terug en dan gaat de ploeggenoot eroverheen. Nou ja, ik zit gewoon in een hele sterke ploeg. En dat de ploeg het gewoon afmaakt is natuurlijk supergoed. Want voor de duidelijkheid, jij rijdt, je bent los, Lucinda Brandt gaat erachteraan. En uiteindelijk hebben jullie toch een hele mooie overwinning. Wat was een beetje de gedachte van jouw demarrage? Ik kom eigenlijk net terug van een bovenarmbreuk. Ik heb 6 weken geleden mijn bovenarm gebroken. Dat was eigenlijk weer mijn eerste koers. Dus ja, in principe had ik de hele koers de hele week niet zo super goed gevoel. Heel angstig. Maar ik vind Limburg heel erg leuk. En ik ken heel veel wegen, dus ik wil gewoon in ontsnapping zitten. En dat lukte. En uiteindelijk zit ik nog in de finale er ook bij. En ik dacht, de dood of de gladiolen, ik ga gewoon bij de rotonde voor de afdaling. En dan weet ik wel dat de Kouwenberg nog heel erg zwaar is. En dat was hij ook. Ja, dan halen ze me 250 meter voor de streep halen ze me bij. En dan lukt het net niet. En voor hetzelfde geld lukt het net wel. En dan kan je hier de arm in de lucht steken op de Kouwenberg. Dat is natuurlijk een droom van elke wielrenner. Maar weet je, Talita die rijdt gewoon heel erg goed de hele week. Ik hoop dat ik de vorm door deze wedstrijd beter wordt. En dat we dan voor goud gaan in Richmond voor de ploegentijdrit. Ja, en je bent in ieder geval weer helemaal terug. En toch iets te feesten vandaag. Roxanne, hartstikke bedankt. Proficiat met de overwinning. Ja. Een typisch kneetcupje, deze Roxanne. Mooi dat ze zo goed terug is. En inderdaad, aan het einde zei ze nog iets interessants. Want die ploegentijdrit op het WK in Richmond kan nog heel interessant worden. Even kijken naar de uitslag van vandaag. Talita de Jong dus wint voor Elisa Longo Borghini, voor Brennauer, Brandt, Van Dijk, Guarnier, Kneteman dus, Amy Pieters, Claudia Lichtenberg en Lucy Garner is de eerste van een groepje dat daarachter kwam op 27 seconden. Dan zie je daar 1, 2, 3, 4, 5 Nederlandse dames bij de eerste 10. Dat is toch een uitstekende prestatie van de Nederlandse dames, Marijn. Ja, nou, het belang voor de Nederlandse rensters in deze Nederlandse etappekoers is natuurlijk groot. Maar wees er maar zeker van dat de buitenlandse rensters ook hier zichzelf willen laten zien. Dus in dit internationale veld is dit een hele knappe prestatie. We doen het als Nederland eigenlijk al jarenlang heel goed op alle vlakken binnen het vrouwenwielrennen. En dat wordt hier nog maar weer eens onderstreept door de Nederlandse kampioene die hier nog aan de leiding gaat. En dan neemt Talita de Jong hier over op de Kouwberg om met de winst te gaan strijken. En zoals Roxane Kneteman net ook aangeeft, het is de droom van elke renster om hier de handen in de lucht te kunnen streken. En Talita de Jong heeft het voor elkaar gebokst. En knap hoe ze dat heeft gedaan. We hadden straks al even over Richmond dus, dat de wereldkampioenschap ploegentijdrit. En de dames van Rabo-Liv staan er bijzonder goed voor. Vorige week al de ploegentijdrit gewonnen en de wereldbeker. Als je dit werk ziet met zoveel dames in diepe finale zo sterk, dan zou een gouden medaille er zeker wel in zitten. Dat is over ruim 2 weken dat wereldkampioenschap in Richmond dat gaat beginnen. Dit zijn de prachtige beelden van de blijdschap van Talita de Jong voor Longo Borghini en voor Lisa Brennauer. De winnares dus in deze Bulls Rental Ladies Tour. Opvolgster dus van Evelyn Stevens, die er vorig jaar wist te winnen. En dat zijn de bekers die daarbij horen. En de verschillende truien. De oranje trui, daar draait het allemaal om. De trui voor het algemeen klassement. Ja, en in het klassement zijn er in de top 3 geen wijzigingen. Uiteindelijk, Lisa Brennauer gaat met de oranje trui naar huis met de winst in de Bulls Rental Ladies Tour. Ja, hier is het klassement inderdaad. Op 13 seconden uiteindelijk voor Lucinda Brandt, voor Ellen van Dijk op 20 seconden. Talita de Jong dus, vierde op 23 seconden voor Borghini, voor Guarnier, Pieters, Kneteman, Vorak en Van Vleuten. En ook hier 6 Nederlandse dames bij de eerste 10 in het algemeen klassement. Maar de beste, dat was deze week Lisa Brennauer met 2 ritzeges. De sprint in Gennep gisteren en de tijdrit in Oosterhout op vrijdag. Maar ja, als je 2 etappes wint en ook in de finale in de heuvels goed bent, dan heb je met recht ook deze ronde gewonnen. Zeker. En het werk van haar ploeg was vandaag met geen pen te beschrijven. Als je ziet wat Worak en wat Amira Liusik voor werk hebben verzet, dan mag ze die nog wel even gaan bedanken, denk ik, dadelijk na de huldiging. Zal absoluut gebeuren. Een klein feestje bij de dames van Velocia SRAM. We wachten zo dadelijk op de huldiging op het podium. Hier in Valkenburg
Amy Pieters in beeld. Zij heeft de sprinttrui gewonnen, dus zij wordt daarvoor verwacht bij de huldiging. Er zijn naast het algemeen klassement nog verschillende nevenklassementen waar ook, waar ook de hele week voor gestreden is. Waar secondes en punten zijn verzameld om in het bergklassement, in het jongerenklassement, in het sprintklassement, het puntklassement. En uiteindelijk ook nog de strijdlustigste renster naar voren te halen hier straks op het podium. En, 6 truien zijn hier te verdelen. Dat is wel veel, hè? Dat is veel, maar ja, het is ook voor allemaal toch weer een strijd om zo'n trui te bemachtigen. Er staan 18 ploegen aan de start en nou ja, ver over de 100 rensters. Uiteindelijk finishen er ja, minder dan, of ergens in de 80 denk ik, omdat het toch wel zwaar is geweest gedurende deze week. Maar iedereen wil natuurlijk ook wel voor een overwinning of voor een trui gaan. Het is mooi dat die truien ook hier vandaag uit worden gereikt. Zullen we eens even doornemen, Daak? Die blauwe trui bijvoorbeeld is de trui voor de strijdlust. Als jij het mocht bepalen vandaag, wie gaat die trui dan krijgen? De trui voor de strijdlustigste renster van vandaag. En er waren er nogal wat vandaag. Goh, ja, het is lastig te zeggen. We hebben natuurlijk een vroege aanval gehad met verschillen met 14 namen. Waar bijvoorbeeld een Roxane Kneteman al in was vertegenwoordigd. En die ook in de finale nog diep in de finale nog weer ten aanval trekt. Ik denk dat Elisa Longoborghini ook een naam is die we hier voor naar voren mogen schuiven. Die is toch verschillende malen in de aanval getrokken om voor de dagoverwinning te gaan. En ja, die heeft ze niet gekregen. Nou ja, zo werkt dat in de wielersport. Soms zou je misschien meer verdienen, maar je krijgt niet altijd wat je verdient. En, dus nou ja, misschien is zij degene die vandaag die trui aan mag trekken. Dit is een van de weinige subjectieve klassementen binnen het wielrennen. En er zijn natuurlijk altijd verschillende uitleggen te geven. Maar we gaan het zo zien wie de blauwe trui krijgt. Dan hebben we dus toch de gele trui voor het bergklassement. De witte trui. Wit naar blauw moet ik eigenlijk zeggen. Die om de schouders was van Talita de Jong. De rood-wit geblokte trui dus voor die bonisprints. De groene trui, het puntenklassement om de schouders van Jolien Doren. En dan die oranje trui waar het echt natuurlijk allemaal om draait. Om de schouders van Lisa Brennauer. Het wacht dus daarop dus op de huldiging en op het verzamelen van al die rensters hier in Valkenburg. Waar het publiek toch echt heeft kunnen genieten van topwielrennen. Met 5 beklimmingen van de Kouberg. En met de allerbesten in het algemeen klassement van voren. En waar niemand, maar dan ook echt niemand werd gespaard. De dames hebben zich echt helemaal leeg gereden. Nou, bloed, zweet en misschien achteraf ook wel tranen. Maar het is inderdaad een hele zware etappe geweest vandaag. En als je daarbij bedenkt dat er natuurlijk al volop is gekoerst in de afgelopen week, dan kun je wel zien dat dit ook echt in de benen is gaan zitten. En de rensters zullen hier best wel even van moeten herstellen. En na deze etappe proberen ze toch eerst even nog wat uit te rijden. Een waszand door de gezicht te halen. Even een droog jekje aan. Want voor veel rensters zit er nog een belangrijke periode aan te komen. Dus na deze finish is vooral ook de verzorging, even het opvangen en dan het uitrijden heel belangrijk. Ja, het is een wat nieuwe aankomst. Wat zeg ik? Een wat nieuwe. Het is een volledig nieuwe aankomst hier in die Bulls Rental Ladies Tour. Maar in het verleden dus wel eens gefinished werd bijvoorbeeld bergop op de Geulemerberg. Nu dus de Kouberg met dat kleine bochtje hier op dat park van Lendal. Een finish op de Kouberg heeft natuurlijk aanzien en internationale allure. Dus voor de rensters is dit heel mooi. Het is een wat nauwe passage door de poort van Landal. Maar aan de andere kant, je kunt er voegelijk van uitgaan dat het geen massasprint gaat zijn hierboven op de Kouberg. Dus dit was prima te doen en ik denk een hele mooie entourage.